Nog maar 2 nachtjes sliepen en dan mooien we mij us al naar de stembus. Een referendum over het associatieverdrag met de Oekraïne. Bestuurskundig en referendumspecialist Rieks Ozinga, Sita van Kuipenma, voorzitter van de boerenbelangenorganisatie Dutch Dairyman Board, en René Kremers, die het meerdere landbouwprojecten opzet had, zitten hierover aan tafel. Want wat moeten we nou eens stemmen? Ja of nee? Waasdje is het Safir. De maaien wij naar de stembus om uw mening te gaan over het handelsverdrag van de EU met Oekraïne. Initiatiefnemers binnen de meesken achter weblog Geen Stijl. Zij samelen genoeg handtekens om het referendum trok in te litten. Mensen moeten gebruik gaan maken van dit democratisch recht. Het is ons aangeboden door de Eerste en Tweede Kamer, zo'n referendum. Of tenminste een referendumwet waarvoor we dit referendum mee hebben kunnen organiseren. Ja, en de mensen die thuis blijven, dat kan allemaal wel. Maar dit gaat wel over de EU, over het corruptste land van Europa wat erbij wordt getrokken in een associatieverdrag. Zo'n referendum komt net vaak voor in Nederland. Een keer eerder, in 2004, mochten we eens uitspreken over de Europese Groenwet. Doe zei Nederland massaal nee, maar leidt het kabinet de uitslag naast hem del. Of er nou wel wat met de uitslag dienen wordt, is nog net bekend. De opkomst moet meestens 30% wezen om binnend te wezen. Ja, het referendum met de Oekraïne, dat zit Joen centraal in dit programma bij Bient. Zullen je hem trouwens stemmen? Ja, ik kan stemmen. Ja. Ja? Je mek? Ja, zeker. Zeker. Ja. Want altijd gebruik van je democratisch recht. Of je het er nou mee eens bent of niet, je mag stemmen, vooral doen. Vooral doen. Eens. Eens? Gauw stemmen. Ja, want René Kremers van het Ljouwertenbureau Divco Internationaal. Wat is dat eigenlijk voor bedrijf? Dit is een bedrijf wat ik samen heb met Van der Ploeg International. Van der Ploeg is een van de grotere vee-exporteurs vanuit Nederland. Divco richt zich met name op het begeleiden en adviseren van landbouwbedrijven in opkomende markten. Met name dan ook in Oekraïne? Ook in Oekraïne, maar ook in Rusland, ook in Kazachstan, Mongolië, noem maar op. Allemaal opkomende markten, dus landen die in ontwikkeling zijn. Dus jullie komen echt vaak in Bigelies Oekraïne? Dat klopt, ik kom al 20 jaar lang in Oekraïne en de afgelopen jaar ben ik 10 keer in Oekraïne geweest en dit jaar ook alweer 2 keer. Ja, Sita van Kuipenma, voorzitter van de boerenbelangenorganisatie Dutch Dairyman Board. Ja. Is de agrarische sector vergelijkbaar met hier? Nee, dat denk ik op een heel soort punten net. In ieder geval net dat je dierenwelzijn hebben, voedselveiligheid. Dan ga je toch van hele oren dingen uit. En ik een heel controlesysteem. Dat zorgt ervoor dat uw agrarische producten een stuk duurder binnen. Maar ik een stuk zekerder. En ja, dat is qua concurrentie wel een heel groot verschil. Oneerlijk? Ja, zo'n eerlijke concurrentie. Als de Europese Commissie en ik de Nederlandse overheid de boeren hier een heel soort dingen opleidt, wat ik afstrafte met hele zware boetes als je er net aan voldoen. Maar je zet het achterdoor voor producten die er helemaal net aan voldoen. Ik qua dierenwelzijn net, dan vind ik dat dat een grove schending is van de positie van de Friese boeren. Nou, ik kan nog net vragen naar jouw stemadvies, maar ik heb al een beetje terug in welke hoeken ik het ziekje mat. Ja. Maar wat ik verneem, ik bij mijzelf in de buurt, Rieks, een heel soort mensen twijfelen eigenlijk. Hè? Wat moet ik nou eigenlijk doen? Dat is bestuurskundige aan de Thorbecke Academie. Ja, sowieso stemmen. Hè? Ik zou die naast me neer laten liggen. Maar ik kan me wel voorstellen dat heel veel mensen twijfelen over waar gaat dit nou eigenlijk over? Je ziet zeker nou die campagnes wat op gang komen, hè, zie je allerlei geluiden, vaak ook spookverhalen over dat associatieverdrag voorbij komen. Het zou gaan over lidmaatschap van de EU, het zou gaan over eigenlijk van alles en nog wat. Ik kan me wel voorstellen dat mensen die zeg maar zo een beetje via het normale nieuws volgen, dat verdrag niet hebben gelezen. Nou, dat is ook 300 pagina's pure proza, ik zou het ook niet proberen. Maar dat de inhoud is heel complex. Dus ik kan me wel voorstellen dat mensen sowieso zeggen, waar gaat het nou eigenlijk over? Ja, verwachten ze dan wel een hege opkomst? Maar de peiling laat zien dat in ieder geval die 30% die vereist is om het mee te laten wegen ook wel gehaald gaat worden. Maar het mooiste zou natuurlijk zijn als meer dan de helft zich ook echt uitspreekt. Omdat je dan ook een soort legitimering kan hebben in het advies. Ik moet het nog maar zien of die 30% wel gehaald wordt. Die peilingen, ik heb er zwaar hoofd in. Ja, want critici zeggen ook van dit hele referendum is eigenlijk zinloos. Hè? Het kost alleen nog maar yield. 30 miljoen euro had het kosten. Ja, plus dat er heel veel dingen in dat verdrag staan waarvan je zou kunnen zeggen, nou kijk, zo'n verdrag dat is een pakket aan afspraken wat je in één keer afspreekt onderling. En dat gaat natuurlijk over van alles. En dat het zijn 300 pagina's ongeveer en dat is zo dik omdat je heel veel dingen tot in detail wil regelen. Maar ja, als je al die onderdelen los ziet, heb je geen associatieverdrag voor nodig. Hè? Dus het is, dat associatieverdrag ligt er.
En dus eigenlijk moeten we stemmen over heel veel verschillende dingen die we in de dagdagelijkse praktijk van hoe de Europese Unie en dus wij ook omgaan met landen aan de grenzen van Europa. Ja, daar moeten we in één keer over heel veel tegelijk stemmen. Ja, dat is haast niet een onderwerp wat niet zo goed geschikt is voor een referendum, zou ik zeggen. Nee, ja, maar het is misschien wel, en dat zeggen ze ook dan weer diezelfde critici, het is het misbruik eigenlijk van een democratisch instrument. Ja. Want de initiatiefnemers, ja, het gaat ze eigenlijk helemaal net om dat handelsverdrag. Nee, nou, kijk, de Tweede Kamer, zoals net dat stukje liet zien, kijk, die initiatiefnemers, die hebben dat recht nou eenmaal. Hè. De Tweede Kamer heeft ons allemaal het recht gegeven om, als je genoeg handtekeningen hebt, een onderwerp te agenderen. Of om een referendum over te organiseren. Maar goed, ik weet niet of de mensen thuis het allemaal gelezen hebben. Kijk er nog maar eens terug. Dat is een fantastisch stuk in de NRC, waarbij de initiatiefnemers eigenlijk zelf ook zeggen, nou, het gaat ons op zich niet om Oekraïne. Maar het gaat er ons om dat Europa steeds meer dingen in de achterkamer regelt. En dat willen wij in het zonlicht zetten. Dus ze willen de relatie tussen Nederland en de EU onder druk zetten. Precies. Nou ja, goed. Het is een motief. Ik zou zeggen, daar is op zich dit instrument niet echt voor bedoeld. Maar het kan in de regels van de wet. Dus zie daar, we gaan woensdag stemmen. Ja. René, vies je het 30 miljoen euro wurg? Nee. Nee. Nee, daar kunnen we wel zinvollere dingen mee doen, denk ik. Ja, maar dat is het toch wel heel erg belangrijk om toch te stemmen. Ja, absoluut. Kijk, er is in de Tweede Wereldoorlog voor gevochten dat we in een democratie wonen. En ik heb het 3 jaar geleden in Oekraïne gezien, dat mensen dat Maidanplein opgingen om te streven naar een stuk democratie. Die mensen willen gewoon eerlijke verkiezingen, die willen dat de rechtsstaat opgebouwd worden. En die hebben daar zelf voor gevochten. Als je dan zo'n recht hebt gekregen, dan moet je er ook gebruik van maken. En dan moet je niet achterover zitten en zeggen van, nou, het zal maar wel zalig zijn. Nee. Wat is het stemmen? Ik zou voorstemmen. Want? Eigenlijk zijn er twee overwegingen. Aan de ene kant een handelsverdrag. Wij zijn als Nederland, en met name Nederland als landbouwland, zijn wij groot geworden door vrijhandel. Want wij willen graag dat alle landen ons toelaten op de markt. En die markt niet beschermen door middel van tarieven, maar ook niet beschermen door middel van fytosanitaire spelletjes. En dat gaan we nu afspreken met Oekraïne, over en weer. Want ja, vrijhandel is over en weer. En dat is een beetje eigen belang niet meer kon, hè? Want nee, maar is ook de Nederlandse handelsgeest. Wij hebben de handelsgeest en daarnaast zijn we ook nog een beetje de predikanten in de wereld. Wij hebben toch al de neiging om vanuit Nederland een ander te vertellen hoe dingen moeten. En dat gaat er met name om mensenrechten, dat gaat om dierenwelzijn, dat gaat om democratie, dat gaat om een rechtsstaat. Kijk wat we gedaan hebben in Noord-Afrika. Nu heeft in Oekraïne de bevolking zelf gezegd van oké, wij zijn het zat de corruptie. Wij zijn het zat dat we niet zelf kunnen beslissen wat er met onze toekomst gebeurt. Die zijn op dat plein geweest. Die hebben daarna 2 of 3 keer verkiezingen gehad waar ze weer gekozen hebben. Gewoon met een legitieme verkiezing gekozen hebben voor democratie. Ja, wie zijn wij dan als Nederland? Het land van vrijhandel en het land van mensenrechten, dierenwelzijn en dergelijke. Om te zeggen, ja, dat mogen jullie niet zelf gaan organiseren. Had er een punt, Sita? Wij zitten altijd met het wijsvingertje. Ja, alleen nog Europa en dus ook Nederland is net groot worden toch vrijhandel, zeker net wat agrarisch betreft. Na de Tweede Wereldoorlog hebben we juist een beschermde markt gehad, waar wij ons opbouwen konden. En pas nadat wij goed, zeg maar de voeten onder het gat gingen, toen ben wij begonnen met handel, met regio's. En ik die regio's tasten om handel met juist te doen. Dus dat is wel even oors. Die vrije markt, die het er net altijd west en het verzorgt dat wij nou een hoog welvaartsniveau hebben. Dus een beschermde markt ken ik zeker zwaar voor heel veel welvaart. Ik denk dat het allerbelangrijkste is, wat lees jou de Europeaan op? En dan in uw geval de boeren. Aan de andere kant, wat kun je als consument nog kiezen? Dus er is een heel soort regelgeving die ervoor zorgt dat mensen niet meer kiezen kunnen in de winkel wat ze willen net eten willen. Als er hinnenvlees, en er is 12.000 ton hinnenvlees naar Nederland kwam in 2015. Dat is een stroom die is op gang kwam sinds dat associatieverdrag in werking stelt, is jaar 2014. Die 12.000 ton hinnenvlees die ben net herkenbaar west voor de consument. Die worden nog een keer bewerkt, daarna moet erop staan geproduceerd in Nederland. Zo gaat het ook met cheese. Cheese wordt in plakjes snijdt, vervolgens komen ze in een pakje en dan komt erop te staan geproduceerd in Nederland. Dus dat hinnenvlees wat ik jongen bij keepjes bij de supermarkt, dat zou zomaar uit Oekraïne waar komen kennen. Ja, dat kan. En wij hebben met z'n allen afgepraat in de EU dat we de legbatterijen verbieden. Dat dus al die hinnenbedrijven die moeten gruttere stallen hebben, gruttere ruimtes voor hun vee.
En voor hun hin, en wij ik maar eens kei, nou, dat kost dus een berg geld. Een enorm stuk geld. Dan is het net de bedoeling dat via de achterdoor er al je producten op je merk komen die dat dus net jaren, want die ben onreglementair geproduceerd. Wij mogen dat net zo produceren, door we dat al, dan krijgen we hege boetes. En dat komt op een overvolle merk. Wij hebben momenteel eigenlijk op alle landbouwmerken te maken met een overvolle markt. Als er dan ik nog spul komt wat net aan uw eisen voldoet, wat volk goedkoper geproduceerd is en dus ik voor een lagere prijs ben word, dan heb ik als Nederlandse boer, kan ik mijn kosten net meer uit de merk halen. En dat is momenteel het geval. Ik wil even naar René. Het is een punt, want ja, het is oneerlijke concurrentie dus eigenlijk. Ja, maar ik denk dat daar dit verdrag niet over gaat. Er zijn denk ik andere methodes voor om dat goed te regelen. En ik ben het met jou eens dat de standaarden verschillend zijn. Maar dat geldt ook voor andere landen. Als je het over kippenvlees hebt, heb je bijvoorbeeld ook over import uit Thailand en uit Brazilië. Daar gebeurt precies hetzelfde mee. Dus door tegen dit Oekraïne-verdrag te stemmen heb je het probleem niet opgelost. Maar neem dat dan op in het verdrag of denk ik dat te makkelijk? De sector moet dat probleem op een andere manier oplossen. Want jij noemt ook terecht de legkippen. Maar die zijn niet meer te kopen in de winkel. Want we hebben dankzij Bakkadier en dankzij een kritische consument en de sector hebben we alleen nog maar scharreleieren in de supermarkt. Je kunt geen legbatterij-eieren meer kopen, want die zijn goed herkenbaar. Daar heeft de sector voor gezorgd. En dan ben je herkenbaar. En hetzelfde voor kipvlees. Maar dit vlees is dus net herkenbaar. Nee, omdat het verwerkt is, maar ook het kipvlees in de supermarkt. Ik heb er van de week nog eens weer extra op gelet. Want ik heb die discussie ook bijvoorbeeld met een Gert-Jan Oplaat die de kippensector vertegenwoordigt. Maar als je in de supermarkt komt, kun jij aan de verpakking niet zien dat het in Nederland geproduceerd is. Als je melk hebt, de derensector doet het beter. Ja. Maar dan kun je zien Campina of je ziet Milbona, dat is Belgisch. Die hebben ook andere eisen dan in Nederland. Dus dan kun je als consument zelf heb je iets te kiezen. Maar als jij ervoor kiest om jouw kipfilet in een plastic bakje te verpakken, zonder dat daar überhaupt een stickertje op zit. Ja, het enige stickertje wat erop zit is van Lekker Dier met 1 ster, 2 of 3 sterren. Dat is de enige herkenning aan jou. Dus als Yuri Koshuk van MHP in Oekraïne zorgt dat hij aan de eisen van de 1 ster vlees voldoet, kan hij net zo goed in de supermarktschap liggen dan die Nederlander. En wij hebben als Nederlandse agrarische sector niks, maar dan ook niks aan branding gedaan. Campina doet dat goed. Maar in de kippensector hebben ze gewoon hun huiswerk niet gemaakt. In de legkippen wel, maar in de vleessector missen ze gewoon de boot, omdat ze gewoon zelf niet aan branding gedaan hebben. En dan maak je het een ander, en of dat uit Brazilië is, of uit Thailand, of uit Oekraïne, maak je het wel heel erg makkelijk. Ja. Ik denk dat de Europese Commissie een hele grote verantwoordelijkheid. Zij verkeert de boodschap onder de burgers dat zij de verzwaringen dat de kwaliteit van het eten wat te koop is in Nederland en in Europa al een even hege standaard heeft. Maar ze zwaarden er maar al die handelsverdragen zelf voor dat dat helemaal net zo is. In de Oekraïne wordt nog een heel soort antibiotica en hormonen gebruikt. Nou, dan mag je maar eens hormonen op die plaats hebben, dan ga je de gevangenis in. Dus dat verschil is zo enorm. Ik in het boetesysteem. Als je hier een keel heeft, dat wordt geboren, binnen een week heeft dat beestje een eermerk en daarna kan zijn hele leven alles volgen, wat er te eten krijgt, hoe vaak de veearts komt, wat voor medicine er krijgt, helemaal te volgen. Dat is in dergelijke gebieden als in de Oekraïne is dat net zo. Dat is helemaal net in orde. Dit soort situaties, is dat dan te voorkomen? Ja, natuurlijk is dat te voorkomen. Als de overheid zegt, je hem door eerst de aanpassingen en dan pas kun je hem het naar USA exporteren. En zo weet ik dat jou bij 2014 hier je geen export bijvoorbeeld van hinnenvlees naar Nederland. Maar doordat ze dit verdrag hier besteld hebben, is de Oekraïne nou in staat producten op uw merk te brengen. En zoals inderdaad de aaien in het dwaskus. Die ben wel van gewone skarrel in. Maar zorg maar eens op een pakje wat voorbewerkt is, wat je ook hebt in de winkel, waar iets van ooi in zit, eiwit. Dan weet je net waar dat waar komt. En zo is het ik met zoveel producten, melkpoeier. Nou, je kan haast net een product bedenken waar je melkpoeier in zit, maar dan heb je ze de goedkoopste die te krijgen is, wat net aan de eisen voldoet. Ja, ik heb toch een beetje in Grutlijn zit je een beetje op dezelfde lijn eigenlijk. Maar het verschil is, Joost zegt nee, Joost zegt ja. Nou, omdat je met dit, door hier tegen te stemmen, het probleem niet oplost. Je pest die Oekraïners dan wel, maar dat is er maar één van die producenten die niet op dezelfde manier produceert. Je hebt daarnaast Brazilië, je hebt Thailand met name in de kippen. Dus moet je dat op een andere manier oplossen. En met name denk ik dat de sector daar zelf, en jullie doen dat ook op een goede manier in mijn ogen, moet daar zelf meer aan doen. Die verwerkte producten,
Hoeveel bedrijven praten we over die verwerkte producten verwerken? Dat zijn niet de wereld aan bedrijven. Dat zijn een aantal grote levensmiddelenfabrikanten. Als je daar als sector samen met Wakker Dier zegt van... hé jongens, nu is het gedonder afgelopen. Nou willen we dat er alleen maar dingen in zitten met goede dierenwelzijnstandaarden. En anders dan gaan we eens een keer samen winkelen. Dan is dat zo over, hè? Dat Wakker Dier in Nederland het voor elkaar heeft gekregen... dat de Lidl, de Duitse Lidl, die gewoon altijd bekend staat van goedkoop... toch voor 1 ster vlees kiest, ja, dat vind ik knap. Ja. En dan moet je niet denken dat ze dat in Brussel wel even voor je oplossen. Dan in Brussel lossen ze helemaal niet zo heel veel op. Maar ik denk als je daar als sector samen met die jongens insteekt, dat die grote fabrikanten alle minuut omgaan. En dan heb je ook die jongens uit Brazilië en uit Thailand en uit andere landen die met goedkoop product komen, die niet aan onze welzijnseisen, maar ook aan onze milieueisen voldoen, heb je zo te pakken. Ik wil even naar Rieks. Want Rieks, nou, we hebben nou de voorstanders en de tegenstanders hebben we het. Nou, critici zeggen ze echt, en daar komen ze weer, die critici, die zeggen van, ze zijn een beetje benauwd, als je ja zeggen, dat dit een soort van voorbode is dat als een Oekraïne lid wordt van de EU. Ja. Is dat een terjochte angst? En zou dat een angst wezen, Matte? Nou, ik denk dat zou wel een angst moeten zijn, hè, omdat op heel veel terreinen Oekraïne nog niet, vergelijkbaar met op onderdelen Turkije bijvoorbeeld, gewoon nog niet aan onze standaarden, over de volle breedte niet. Kijk, tegelijkertijd, daar gaat dit associatieverdrag dus echt helemaal niet over. Er is ook geen aanleiding voor om dat te denken. Het is een handelsverdrag met een plusje erop op de handel, omdat we ook een aantal waarborgen erin hebben zitten voor dingen die wij belangrijk vinden. Met het verdrag gaat er misschien net over, maar het is wel een voorbode. Ja, maar goed, dan zou elk handelsverdrag wat gesloten wordt een voorbode voor lidmaatschap van de EU zijn. En dat is ook niet waar. En dat is bij deze ook niet zo. Ja, ik heb geen grote glazen bol waar ik kan kijken wat er ooit over 30, 40 jaar gebeurt. Maar het ligt volgens mij niet in de lijn der verwachting dat de Oekraïne onderdeel van de Europese Unie wordt. Wat wel in de lijn der verwachting ligt, denk ik, ook met dit associatieverdrag, is dat er wel grote stappen worden gezet om een extra markt toe te voegen. Want het is vooral de economische argument heeft, maar een extra markt toe te voegen die voor ons op termijn, niet op de korte termijn, maar hopelijk wel op termijn voldoet aan de standaarden die wij ook in onze eigen economische gemeenschap hebben. Dat wel. Dat is niet zo verkeerd, geloof ik. Maar of het nou volledig onderdeel van de politieke unie zou worden, nou nee, dat zie ik niet gebeuren. Oké. En er zijn natuurlijk voorstanders. En in de Oekraïne wil men heel graag dat wij hier in Nederland voorstemmen. Let even zien. Matsek is bekend van een foto uit 2014 op het onafhankelijkheidsplein in Kiev. Daar speelt hij piano, wils de oproerpolitie kleerstjet. Hij kan wel tientallen redenen waarom we voor het verdrag stemmen moeten. This means fighting corruption. This means better laws, better policies, higher standards. This means a huge push for the government to change the country because we will be obliged to by law, by this treaty. So this gives a big power to active citizens to push the government to change. Ja, alle voordelen van onder andere Oekraïne. Maar wat zit de Nederlandse kiezer hier eigenlijk mee op? Nou, die Nederlandse kiezer schiet hier in ieder geval mee op. Het gaat over heel veel dingen tegelijkertijd. Maar wat mijn overweging zou zijn om wel voor te stemmen, het zou, wat je net liet zien, ook zijn. Ik denk dat een land wat tussen Rusland en ons in ligt, wat inderdaad zelf, zoals mijn buurman ook al zei, ervoor kiest om de kant van de rechtsstatelijke waarborgen, transparantie op te gaan, nog een lange weg te gaan. Dat het land met dit associatieverdrag daar dan ook een aantal waarborgen voor krijgt om dat voor elkaar te krijgen. Dus los van het economie, wat ik ook wel voel trouwens hoor. Een ander argument is natuurlijk dat je aan de grens van je eigen continent de kans hebt om een land te krijgen wat stabiel ook in economisch opzicht is. Dat zijn geen korte termijn winsten voor burgers in Nederland. Dat realiseer ik me ook wel. Maar in potentie op de midden- en lange termijn wel degelijk voor ons. Niet alleen om handel, maar ook gewoon om stabiliteit aan je buitengrens. Ja. Okay. Dus dat zou voor mij een overweging zijn om ja te stemmen. Oké. Wat zou eigenlijk de gevolgen wezen als er nou nee stemd wordt? Wat denk je eigenlijk wat de uitslag wezen zal? Maakt het me eigenlijk net zo volle uit. Ik denk dat het heel belangrijk is dat dus de mensen in de regering en ik in de Europese Commissie nou eens een keer
in de gaten hebben dat je meer delen moet met de bevolking. En daar is ze maar net alles is maar door de strot drukken kunnen, want dat gebeurt nou wel. Men is altijd heel goed in een prachtig plaatsje creëren en dan lees je dingen en dan zie je dingen en dan denk je, ja, maar dit klopt helemaal net. Een prachtig plaatsje van, nou, wij zorgen dat we heel veilig voedsel hebben en ondertussen, ja, kom er maar in met spul wat net controleerd is. Als regeringsleider ging je dan gigantisch aan, ben ik net meer te vertrouwen. En je zegt dat het vertrouwen in de politiek luidt in Nederland op een heel leeg peil. En er is dus voor politici alle reden om heel serieus te zijn naar de mensen die komen en wat ze stemmen. En om dan ook serieus te zijn van waar lezen nou eigenlijk de grote probleem, waarom vertrouwt men het net? Ja, Want maar dat het is een gebrek aan vertrouwen. Want eerst die kiesdrempel die Ja. moet helpen, dan Ja. moet de uitslag moet dan ook nog nee wezen. Ja. Dan moet het kabinet ook nog daar die mooi gaan. En dan ben er nog zo'n 20 lidstaten, maar die gaan al ja zijn. Ja. Dus het is echt wel een beetje een wassen neus, of ben ik nog gek? Nou ja, ik heb hier in Friesland 2 keer een referendum mogen organiseren. En dat was eigenlijk sowieso fantastisch. In Friesland doen we dat nog wel wat beter. Hè? Een mooie opkomst. Maar dat was ook een heldere vraagstelling. Het ging om herindeling van gemeente, ja of nee. En nou, dan ligt daar gewoon een politiek feit, uitspraak van je bevolking. Daar moet je wat mee. Ik voorzie hier een niet al te hoge opkomst. Misschien net wel boven die 30%, maar dat is nog steeds maar 1/3 van het aantal mensen dat zou kunnen stemmen. En nou ja, de peilingen laten zien dat ja en nee toch nog wel redelijk dicht bij elkaar zitten. Dus ja, dan ligt er een beeld waar iedereen zijn eigen waarheid weer aan kan ontlenen. Wat je nu in de campagnes ook natuurlijk ziet. Maar dat verandert niet na dat referendum als het zo blijft. Dus ja. Oké. Het is afwachten, jongens. We praten als nog even heel kwart terug. Maar we moeten eerst even naar iets oors. Want komende tongensje, dan maken wij in een speciale uitsturing de winnaar van de Frieske Verhalenwedstrijd bekend. En een van de prijzen is een verfilming van het winnende verhaal. En vliegen hier wie dat Rjoch Doi, skreun troch Janneke de Boer uit Weiden. Als opwarmer voor tongensje laten we deze kwarte film nog één keer zien. Joert deal in. Nee, nee! Roege handen skeren je langs mijn ankels. Ik viel de houten vlier onder mijn troglietje. Bloed, geraas, mengt mij al griezelige laak. Mijn vingers klam je haar uit alle macht om het meubilair. De squadderkast shit los en de rookstoel tegelijk. Maar dan, onverwachte stiepen van een doorpost. Maar alles wat ik in me had, hoor ik het gezien vast. Hier doe, akelige moffenhoer. Nee, een ielige hand shit mijn kant uit en kon mijn duist op mijn kaak te lanen. Een bietende pine. Ik proef bloed. Mijn vingers taasten naar het schijnde wang. Even weet ik net wat ik ben. Knip mijn eigen dichtje een scherp zinnenlucht. Ik kieper je tussen de eertijste strop en we de meesken gewacht. Ik spot lelijk op als ik het ongeluk van een harketje in oor missteensje. Wat meent er wel net? Wieke gauw val ik weer achteroer. In mijn squat hut om mijn hier. Hoor die de hazen stomme trut, raast in. Geef mij dat mes. Deze glits is van mij, biedt Harken kamerata. Hij loopt mijn holle achteroer. Twee vreemde handen dwingen me steen te bloeien. Het mes is vliemscherp. Maak het dus krassend bloed bij Else woeste haal. En op een groen vallen lokken. Mijn arms rijtje gevoel is. En mijn tenen worden diezige vladden. Nee, Margje, vjocht ze die hierbij. Dit is die laatste kans. Klauw ze de eigen uit de kop. Vol vernaaid vuur skop ik om je heen en mijn nauwe klauwen. Ik raas als een barig en brek los. En ik zet het op een draven. Dieter, ik kom eraan. Waar gaan we heen van Amersma? Nergens. Ik zie je het huisje.
En morgen krijgen we dus deal 2. Waar je dus, dan is het referendum over het associatieverdrag met de Oekraïne. En in Friesland kan op meer dan 400 plakken gestemd worden. Nog altijd nee? Ja. Nog net oerhellen? Nee. Nee, want er zijn misschien wel positieve punten om dit hele aspect wijzen te kunnen. Bijvoorbeeld de export van de boeren. Ja, alleen nog eerst moet er dus dingen goed regelen worden en moet dierenwelzijn en de kwaliteit van ons eten. En de garages daardoor, die moeten veiliggesteld worden. En anders dan kun je net daar staan dat je spul op een merk komt waarvan je het eens weten hoe het geproduceerd is en ik net weet het in verwerkt is. Als consument en burger heb je het recht om te eisen dat de standaards hetzelfde binnen en als boer ik, want wij betalen je er een berg voor. Helder. Die argumenten zijn helder. René, best wel oerhellen? Nee, ik blijf bij ja en ik denk dat er nog wel een argument is op het gebied van voedselveiligheid. Als je nu ziet dat er heel veel soja geïmporteerd wordt in de EU, wat allemaal uit Zuid- en Noord-Amerika komt, waar allemaal GMO gebruikt wordt, terwijl we in Europa geen GMO mogen, is Oekraïne ook een mogelijkheid om soja te telen zonder GMO, want Oekraïne is non-GMO. En is dat een hele mooie mogelijkheid ook om voor de Europese melkveehouderij om geen GMO te gebruiken en om daarmee ook een stukje voedselveiligheid en voedselzekerheid te waarborgen. Dus ik denk dat er meer kansen liggen dan bedreigingen en dat er andere redenen zijn of andere middelen zijn om dit goed te regelen en niet dit referendum. Oké. En als laatste, het slotwoord is van Rieks. Ja, dan wist dat enige onafhankelijke eigenlijk aan deze tafel. Ja, nou, Kwart nog even. Je kan met beide argumenten, beide ja of nee kan elkaar wat meevoelen. Woensdag ga ik bij mijn zeer gewaardeerde collega Jacobs, stembureau 1 in Leeuwarden, ga ik stemmen. Ik neig naar ja, maar ik ga toch nog even goed volgen wat morgen de campagne nog brengt. Oké, Tiege dank voor je inkomst. Ons 4. Dan dadelijk vanzelfs het Frieske Nijs in Joert. En van nou nog een hele gezellige dag. Morgen in Bient, daar zit Wouter de Vries aan tafel. En hij waarschuwt voor babbeltrucs. Van die meisken die mij een smoesk onder doorstenen. En dan vreet je als ze de telefoon even broeken mooien. Ik zou het net wel.